Laten we het allemaal een beetje vriendelijk houden, maar... Jij hebt hier de grote bek, hoor. Zo! Jonge dame, mag ik nog een borreltje? Die kleine drinken toch? Nederland ergert zich groen en geel aan asociaal gedrag, maar doen we er ook echt iets aan? Meekomen! Nee! In dit programma nemen we de proef op de som. De grootste ergernissen worden door acteurs op straat nagespeeld. Psycholoog Barbara Nanninga die kijkt mee en verklaart het menselijk gedrag. Het opvoeden van kinderen is niet makkelijk, dat weten we allemaal. Maar het goed opvoeden van kinderen, dat is erg lastig. Maar hoe reageren wij? Als wij zien dat een kind slecht wordt opgevoed. Dat is leuk voor je kamer. Dat gaan we vandaag testen. We hebben hier een aantal leuke acteurs, een prachtige serveerster, een vader en zijn zoon. En zijn zoon is... 13. Ja. Jij gaat hem laten roken. Gelukkig zijn het geen echte sigaretjes, maar wij gaan kijken of mensen reageren als deze vader zich slecht gedraagt. Goedemiddag. Dag, hi. Eens even kijken, wat wil je hebben? De jonge man. Cola graag. En cola voor u? Doe er voor die jongen een lekkere tik in. Tik in. Van een lekkere scheutjenever of rum of zo. Zijn geintjes. Zo, de kanonnen. Nou, dan wil papa hem wel instoppen hoor. Wat ik nou gekocht heb. Voor die kleine pik van mij. Kijk hem eens. Eens even kijken wie hier heel mooi in staat. Vind je dat hè? Dat is leuk voor op je kamer. En je zit geen tik in hè voor hem. Ja, nee. Ben je vergeten hè? Tik voor die jongen. Hey, ja. Nou moet je kappen. Die jongens spelen daar. Dat is helemaal. Dat is toch een beetje spelen van maar. Klaar. Dat mag toch wel. Nee, dat mag helemaal. Kijk dan naar dat kopje. Dat nou zeg. Ja, je hebt het wel over mijn zoon hoor. Mijn zoon is proeven. Mijn zoon is proeven. Dat is heftig hè? Ja. Kijk, dat is een zoon van mij. En dan zit hij hier. Ja. Oké. Is hij stoer of is hij stoer? Het is niet toegestaan om minderjarigen op het terras te laten roken. Hij houdt mooi in de vest, mevrouw. Nee, maar ik zie dat hij rookt, dus dan krijgen wij gewoon boetes voor. Kan die jongen nou roken? Anders haal ik de eigenaresse erbij. Hoe moet je die mensen mee zeggen? Als jij een peuk wil roken, wil je een peuk roken. Boete met reet. Mensen reageren heel heftig als ze zien dat ouders hun kind al voor hun 18e stimuleren met drugs of drank of nou ja, iets van seks of porno. Volgens mij is dat gewoon doordat een soort oerinstinct naar boven komt. Voor je 18e wil je een kind gewoon goed opvoeden met de gezonde dingen en normen en waarden meegeven. En dat hoort hier niet bij. Jong geleerd, oud gedaan toch? Hoe ben je? 13. Ja. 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 Ik snap het grote probleem hier niet, maar... Je zit op een ander mondgedrag. Ja, ik heb thuis heb ik geen interesse gehad. Nee, maar dan moet je thuis zitten. Maar als het controle afkomt, kunnen hun bekeuren. Maar je mag toch buiten gewoon wel een sigaretje roken? Nou, niet de jongens van 13 of 3. Nou, ik heb het allemaal nog niet gehoord, hoor. Dus... Het staat ook wel een beetje te zeiken hier. Nee hoor, het is niet nodig. Ik zit hier goed. Ja, laten we het allemaal een beetje vriendelijk houden, maar... Jij hebt hier de grote tek hoor. Oké, dat is niet zo. Nee, hij is... moeten het even mee. Moet je gaan checken, hè? Wat is dit? Het is een goede vraag. Er zijn een paar acteurs. Oké. Okay. Wat gebeurde er? Wat vond u van dit gedrag? Asociaal. Bemoei je snel met de opvoeding van... Nee, helemaal niet. Het interesseert me niet. Voor de rest... Mag ik ook eigenlijk nooit wat over zeggen, want ik heb zelf geen kinderen. Maar als ik wel iets zie, ja. Ja, maar vind je het soms wel vervelend. En soms denk ik van, ik ben heel anders opgevoed. Ja, want dat is dus wel lastig. Maar heel veel mensen hebben dat ze het lastig vinden. Want ja, het is toch een ouder en een kind. Laat ze gewoon uitzoeken hoe ze het zelf in willen. In principe moeten ze dat gewoon zelf weten. Ja, tuurlijk. Dat is niet mijn zaak. Ja, behalve als ze gaan drinken en roken. Ja, dat voor mijn neus wel. Ja. En omdat ze gewoon respectloos tegen haar waren. Doet u dat? In de regel bemoei je inderdaad niet met het opvoeden van een ander kind. Of met een ander. Maar er zijn natuurlijk wel situaties waarin je dat doet. Als een kind geslagen wordt of als er echt iets ergs aan de hand is... nou, dan zeg ik ga erop af. Hey, mag ik een... doe mij maar een jonge borrel. Een borrel? Ja, moet jij het hebben? Ja, cola graag. Doe er voor die jongen even een tik in of zo. Ja. Gaat je hem op? Als hij nou zo terugkomt, hè, dat is een feest, dan moet je even een tik tegen geven. Moet je gewoon even... Ik vind het alleen maar leuk, die meid. Huh? Ja, je zou een beetje moeder ook leren kennen. Ja, sigaretje hebben?
Ja, je moet het toch een keertje doen, kerel. Hè? Kom hier. Hier, kerel. Ja. Kijk, dat is een zoon van me. Hartstikke idee. Hé, dank je. Dank je wel. Zonder tik, hè? Zie je? Zonder tik. Wat is er nou? Zonder tik? Een tik op de kont? Hé! Hey. Hoe zit het normaal, joh? Schijntjes, schijntjes, schat. Grapje. Voor een geintje. Moet je een slokje van mij hebben? Vind je het wel? Ja, dat is beter voor je dan die suikers van die kolen, hoor. Ja? Ja, zeker. Vind je het wel? Ja. Moet je een beetje in hebben? Gewoon opdrinken. Zo! Jonge dame, mag ik nog een borreltje? Die kleine drinkt het op. Ja, geen alcohol natuurlijk. Nee, natuurlijk niet. Nee, maar, nee, okay. Ik gek. Goed. Je bent niet aan het roken, toch? Ik ben niet aan het roken. Nee, hij heeft me vast in mij. Dan krijgen wij problemen mee. Als nee, dat is niet. Nee, ben je gek? Nee, natuurlijk niet. Nee, de jongen is amper 13. Want die zit er ook hier. Zo, de kanonnen. Dat is echt wat, hè. Dat die mensen zich overal mee bemoeien. Niet te doen, dit. Hier. Neem maar lekker hier. Ik wil vertellen dat het een grap is hier. Wat vond u van het gedrag van deze meneer? En ik dacht, goh, zo'n leuke vent. En dan zo beneden, want toen je aankwam dacht ik, goh, wat een leuke vent om te zien. En ik denk, oh, wat een afknapper daarna. Eigenlijk zou ik erop af willen stappen. En dan, maar ik denk, nou, mijn dochter is erbij. En die zegt altijd, mama, hou je in. En wat had jij gedaan dan? Nou, ik had normaal gezegd, ben je wel goed bij je kanus. Dus ze zat ook gewoon tegen me te praten. Ik zeg, sorry, maar ik kan even niet naar je luisteren. Want ik was zo... Dat ik dacht, maar wat moet je hier nou iets mee? Of moet je het laten gaan? Nou, die blik van die vrouw, die zei alles. Ze was helemaal niet meer bij haar eigen tafeltje bij dat gesprek. En je zag haar kijken van, ja, ga ik er wat van zeggen? Je zag gewoon alles gebeuren in haarzelf. Dat het in deze maatschappij tegenwoordig gewoon heel moeilijk is of je er überhaupt iets van kan zeggen als iemand zulk gedrag vertoont. Waarom? Omdat mensen heel agressief zijn. Je hebt zo'n blauw oog. Dus dat had ik wel, dat ik dacht, oké, maar als ik er nu iets van ga zeggen, dan breng ik ook mezelf misschien wel in gevaar. Ik kan me psychologisch heel goed voorstellen dat mensen niet reageren. We zijn eigenlijk allemaal kuddedieren. En als er eentje niet reageert, dan doen heel veel mensen het ook niet. Ze durven het niet, ze hebben het gevoel dat het stom is om te reageren. Ze hebben misschien het gevoel dat ze ruzie krijgen, dus ze denken, nou, daar brand ik mijn handen niet aan. Dus ik kan me dat goed voorstellen.